Hallo. Welkom bij een nieuwe vlog. Flo is hier heel hard aan het rennen. Flo, jezus. Kom. Die is zichzelf aan het uitbaren. Ik doe nu een stukje minder met haar, omdat ze natuurlijk die bult op de schoft moet laten helen. Dus ze mag eventjes geen singeltje op, geen druk op de schoft. Dus we gaan straks les nemen van Katinka. En dan gaan we aan de hand werken aan de teugels. Dus dan hoeft ze geen longeersingel om. Dus daar ben ik heel benieuwd naar. Maar ik kijk in de ogen. Ik denk, het is best wel fris vandaag. Volgens mij is deze mevrouw heel druk. Dus ik dacht, nou, ik loop toch langs de longeerkraal. Als ik er binnen moet halen vanaf de paddock, dan laat ik er eventjes een rondje draven en galopperen. Nou, dat wordt erg gewaardeerd. Wel lekker, want ze wordt nu wel mooi droog. Ze had een bui op, bui op de kop gekregen, dat ze buiten stond. Dus die is echt nog nat, zeg maar. Dus nu kan ze mooi op deze manier een beetje drogen. Heeft ze straks even alle overtollige energie eruit en dan kunnen we op een, met een rustig, gebalanceerd paard beginnen met de les. Dat scheelt altijd een hoop met haar. Ze moet even dat stukje energie even uit. Dus ja, ik ben heel benieuwd hoe dat zal zijn aan de teugels, aan de handwerk. Ik heb het nog niet eerder met haar gedaan. Ik heb laatst eventjes een stukje met haar gelopen aan de teugels. Om even feeling te krijgen van het feit dat ik dus op een andere positie sta. En dat ik iets anders, dat het voor haar iets anders voelt. Ja, dat ging eigenlijk heel erg goed. Maar ja, ze gooit met haar hoofd. Dus ze vindt dingen dus nog wel heel erg lastig. Wat ik snap, want het is natuurlijk allemaal de eerste keer. Hè? Dus ik hoop dat stukje er een beetje... nou, het zal er niet uit zijn, maar dat het iets gekort is. Dus dat we niet in het begin 20 minuten lang met elkaar aan het stoeien zijn. Maar dat het 5 minuten duurt omdat we het nu snappen. En dan hebben we nog lekker even les. Dus dat is wel heel leuk. Nou, zo te zien is het muntje een beetje op. Dus ik ga er zo meteen binnen halen. Gaan we even poetsen. Kan ze nog eventjes opdrogen voor het laatste stukje. En ik heb een hele nieuwe regendeken voor haar gekocht. Van Rambo. Met 2 liners. Dus die gaan we ook meteen even passen. Want dan kan ze een mooie regendeken opnemen. Want ik vind het heel fris in één keer. Dus vorige week was het 27 graden. En nu is het nog 12 graden. Dus ik merk aan haar dat zij er ook wel lekker fris van wordt. Ik zeg dat niet erg. Maar ik wil niet dat ze invalt omdat ze koud heeft. Dus ook dekentje passen zo meteen. Wel leuk. Even nou. Wel leuk. En daarna mag nog een ander paardje rijden. Als ik tijd heb om te filmen, dan zou ik daar ook nog een stukje in doen. Nou, hier zien jullie Katinka, mijn instructrice, even lopen met Flo. Zij doet het even voor. Zij laat alvast zien wat de oefening inhoudt. Ik ga jullie straks meer vertellen over de oefening. Maar wat ik nu kan vertellen is dat we een ruitje maken. En dat we op 2 zijdes niks vragen. En op 2 zijdes vragen we schouder voor of schouder buiten. Ligt net aan welke kant we lopen. Waardoor er heel duidelijk verschil is tussen wanneer we wat vragen en wanneer we niet wat vragen. Zoals je achter ons ziet is het best wel een beetje druk in de bak ook. Dus het was best een uitdaging voor het eerst aan de teugels werken. En dan ook nog eens met zoveel mensen in de bak. Was ook voor het eerst. Dus Flo is een klein beetje gespannen. Hierna, dus de volgende dag heb ik het opnieuw geprobeerd. En dus altijd met Flo de eerste keer is het een beetje spannend. En de tweede keer dan valt het kwartje en dan is er niks meer aan de hand. Dus... dat zal ik er nog achteraan plakken. Dan kunnen jullie mooi het verschil zien. Nou, hier is dus een stukje schouder buitenwaarts. En nou ja. Jullie gaan zo meteen een stukje van mijn les zien. Zeggen wat je wil en los. Precies hetzelfde wat je met je been ook zou doen, moet je in je hand ook doen. Want je been geven, dat doe je ook niet. Blijf je been er ook niet aan houden tot we gaan. Dus dat is in je hand ook zo. Je geeft het kort aan, zegt nou dit is niet de bedoeling. Wanneer het wel de bedoeling is, laat het lekker los. Juist. Mooi weer een recht lijntje. Je gaat gewoon op de, nou wat zal er zitten, A af.
Je zwaait uit en dan maak je de schouder binnenwaarts van op, nou ja, je eerste lijn. Dat is deze. Juist. Je loopt naar haar toe, je maakt het weer zacht. Je loopt weer naar haar toe, je maakt het weer zacht. Juist. Je zwaait uit en je gaat je volgende lijn op en die maak je recht. Links aannemen en zo doorlopen. Jij moet een beetje zijn zoals het bijzetje. Die is ook alleen maar strak als zij het is. Maar die krijgt geen spierpijn. En weer recht. Juist, op de oefenslag af. Oh jawel, deze is wel schouder voor. Grapje. Grapje. De volgende is niet schouder voor. Juist. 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 Beter. Juist. En weer recht. Jij neemt je lijntje weer aan. Waar gaan we naartoe? Juist. Dat zij leert dat ze niet altijd schouder binnenwaarts hoeft te doen. Want dat is het volgende. Wat je dus doet op het moment dat je die wending ingaat van die vierkante volte schouder buitenwaarts, is dat je niet meer denkt aan je schouder buitenwaarts, maar schouders naar binnen zetten. Dus hier mag je best schouder buitenwaarts. Je mag ietsjes loslaten op je buitenteugel. Daar. Op het moment dat je draai maar zo door naar binnen. Ze hebben te weinig respect nog voor jouw ruimte. Juist. Dus jouw lichaamstaal moet er gewoon voor zorgen dat zij met haar schouders naar binnen gaat. Je vangt gewoon op. Je gaat hier al naar haar toe lopen. Maak hier maar gewoon... Ja. Ja daar, ja daar, ja daar, ja daar. Geef niks, geef niks. Blijf gewoon rustig. Maak het zacht. En kijk weer of je tussendoor weer kan loslaten. Gewoon draai me weer. Daar. Dit. En weer klein schouder buitenwaarts. Die schouder buitenwaarts hoeven we echt niet op 5, 6 sporen. 2,5 is ook goed genoeg. Dus je moet wat meer van jou afblijven. Daar. Dit. Dit. En weer voorbereiden om gewoon het loop maar naar haar gezicht te opvangen en naar haar gezicht te lopen. Zij hoeft niet harder. Juist. En weer schouder buitenwaarts. Goed zo. Opvangen, naar haar gezicht te lopen. Daar, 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 daar. Goed, en weer schouder buitenwaarts. Juist, juist. Ga je nu van gewoon hier weer je ruitje beginnen. Met dit lijntje doe je je schouder binnenwaarts. Opvang aan de buitenkant. Kleine ophoudingjes aan de binnenkant. Voor de rest laat je het los. En niet duwen met je rechterhand. Juist, juist, juist. En weer recht je volgende lijntje op. Zelf doorlopen. Perfect. Perfect. Lijntje 3 weer in schouder binnenwaarts. Dus hier zwaai je uit. Je vangt op. Je zwaait uit. Je gaat door in schouder binnenwaarts. Ja, van je af. Je linkerarm strekken. Daar. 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 Juist. Juist. En weer je rechter lijntje. Oké, dat is hem. Dus kleine ophoudingjes. Daar. En weer recht maken in die hals. Juist. Ja. Ophoudendjes. Juist. Gewoon langzaam. Langzaam stappen. Kijk. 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 En zij doet het door gewoon heel hard te gaan lopen. En dat gebeurt natuurlijk ook in je longeren. Ze gaat er gewoon voor. Maar ze moet op veel kleinere, subtielere hulp gaan reageren. Ook. Jij bepaalt natuurlijk gewoon waar we heen gaan. Dus jij loopt aan. Of zij dan vervolgens een dubbele flikvlak maakt links of rechtsaf. Ja, dan moet ze zelf weten. Dan heeft ze het even niet begrepen. Juist. Juist. Draai je zometeen naar rechts om. Ja, wat ben je mooi. Goed hoor. Goed zo. Wat mooi. Nou, onze les zit erop. Ging heel goed. Ondertussen ben ik Don uit de wei aan het halen. Ik ga rijden zo meteen. Ik zal zo meteen even een recap van de
Wij scheef als ik thuis ben. Ik vind het hier een beetje awkward. Zometeen ziet iemand dat ik aan het filmen ben. Dat vind ik een beetje gek. Maar Don en ik gaan nu lekker rijden. Zo, hallo. Ik ben weer thuis. Ik ga even hier in mijn rommelkast kijken of ik een boekje kan vinden om jullie uit te leggen wat we nou net hebben gedaan. Want ik heb dit net getracht uit te leggen met mijn vinger op het scherm zo. En dat was echt helemaal dramatisch. Dus ik ga het eventjes voor jullie uittekenen. Daar heb ik even een potloodje bij nodig. Want de les van Katinka was heel interessant. We hebben namelijk het een en ander gedaan. Even kijken, zet hem even in hier zo. Dit is het makkelijkst. Dus even een korte recap van de les. We hebben een interessante oefening gedaan voor Flo en mij. Is dit dus de eerste keer, of nou ja, eigenlijk de tweede keer, maar de eerste keer dat we les hebben. Met aan de hand werken aan de teugels. Dus het is nog vrij nieuw. Dus we hebben voor nu heel erg de focus gelegd op wanneer vragen we wat en wanneer vragen we niet wat. Want we willen natuurlijk niet dat ze de hele tijd in hun schouder voor gaat lopen, terwijl dat helemaal niet de bedoeling is. Wat we hebben gedaan is dat we de oefeningen voornamelijk los hebben gehaald van de wand, zodat we echt tussen twee teugels gaan sturen. Zodat ze ook merkt dat er teugeldruk is en dat ze er ook aan wendt voor als we straks gaan rijden. Ik heb het even voor jullie uitgetekend. Dit is de bak. En dit zijn de punten waar we draaien. Hoe het eruit ziet, nou ja, jullie hebben het net al gezien. We draaien eigenlijk een ruitje. Zo. En dat is hoe we elke keer de oefening doen. Wat er gebeurt op de puntjes, daar laten we dus een mooie hoek zien. Die hoek doen we als volgt. Dan laten we de achterhand een beetje uitzwaaien. En daarna stellen we er weer recht. Recht uit. Achterhand uitzwaaien. Recht. Achterhand uitzwaaien. Recht. Achterhand uitzwaaien. Recht. Dat is in het begin de oefening. Dat doen we linksom en rechtsom. Daarna gaan we het volgende doen. Daarna gaan we een onderscheid maken tussen wel schouder voor en niet schouder voor. Dan kiezen we er dus voor om er hier te laten uitzwaaien weer. Dus de billen gaan iets naar buiten. En dan zetten we hem vanaf hier naar hier in een flauwe schouder binnenwaarts. Dan laten we hem weer uitzwaaien. En hier zetten we er weer recht. Dus dan pakken we de buitenteugel erbij. En dan lopen we in een rechte lijn naar de hoefslag. Dan laten we er weer een stukje uitzwaaien. En vanuit het uitzwaaien zetten we hem door naar de schouder voor. Een stukje uitzwaaien. En hier zetten we er dus weer recht. Dat is een hele lastige oefening in het begin. Later snapt ze dus het verschil tussen wel en niet rechtuit en wel en niet schouder voor. En dan gaan we hem eigenlijk de andere kant op doen. Dan gaan we hem namelijk, in plaats van dat we zo lopen, gaan we hem die kant op doen. Nu is de moeilijkheid daarvan dat we hem ook in schouder buitenwaarts gaan doen. Dus dat betekent dat we hem eerst dus schouder binnen, en dan de andere kant op ook schouder binnenwaarts hebben gedaan. En dan blijf je dus aan dezelfde kant lopen en dan verander je van hand. En dan gaan we dus dezelfde oefening vragen, alleen dan met schouder buitenwaarts. Dat hebben jullie ook kunnen zien op de film. Dus dat is dan hier schouder buitenwaarts, rechtuit, schouder buitenwaarts, rechtuit. En die oefening, daar maken we heel veel rek op het binnenvoorbeen. Dat kan je ook zien op de video. Dat vindt ze nog heel erg lastig en soms plakt ze een beetje aan mij. Dat is iets wat ik heel erg moet leren, dat ik haar de duidelijkheid geef dat zij dan van me af moet stappen. En dat ze die schouders echt wel naar, ja, opzij mag gaan zetten, dus openen in plaats van dat ze dicht bij mij blijft. Maar voor de eerste keer ging het ontzettend goed. Het was ook heel druk in de bak. Er reden ook drie mensen bij en voor haar was dat de allereerste keer dat we echt aan de hand werken met andere mensen erbij. Dus, en andere paarden uiteraard. Het ging echt super goed. Daar ben ik heel blij mee. Ik denk dat ik het morgen dan nog een keertje met haar doe om dan gewoon nog eventjes te herhalen. Eventjes door te nemen en ja, misschien gaan we nog eventjes als het mooi weer is. Het is vandaag echt verschrikkelijk. Het regent en het is droog, het regent en het is droog. Als het nou even een periode droog blijft, dan wil ik ook nog even mee naar buiten nemen. Lekker het whisky in. Dus dat zien we dan wel. Dat is voor morgen. Bij deze sluit ik hem af. Heel erg bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!